Kapucijnen die probeerden contact te krijgen met die mensen, want die waren in Estland, Letland en Litouwen waren ze geschoold om stiekem het Rooms-Katholicisme in Rusland terug te brengen. Maar die werden allemaal opgepakt, één voor één, en die werden gevangen gezet en die werden teruggestuurd. Maar die hadden ondertussen wel gezien hoe die Russen, hoe die liturgie van die Russen in elkaar zat. En die kwamen terug in Nederland. Die zeiden, ja, wat moeten wij hier doen? We zijn volkomen geschift geraakt door allerlei andere. We hebben in de gevangenis gezeten, we hebben allerlei andere dingen in de wereld gezien. En toen toen heeft de Heilige Stoel, zeg ik maar even heel plechtig, in Rome heeft gezegd, paters, als jullie hier nou eens over deze mensen ontfermen, die uit die kampen komen en zich in Nederland gevestigd hebben. En die zijn erop uitgegaan, met een schriftje en waar woont u en wat doet u enzovoort. Dat was in het Westen geen probleem, maar in Reuver zeiden ze, eruit pater, u bent van de KGB. Dat is echt gebeurd? Dat is echt gebeurd. En toen is later een tweede, derde generatie, zeg maar een dochter van een van die Russinnen uit het Westen, die heeft toen een bijlage van Vrij Nederland gemaakt. Over hoe bang die vrouwen waren om zich kenbaar te maken. Zowel hun geloof als hun echte naam. En zo. Omdat er ook inderdaad treinen vanuit Amsterdam en Rotterdam zijn vertrokken in het verleden. Waar een aantal van die vrouwen doodsbenauwd dat hun familie iets werd aangedaan. Ingestapt zijn en teruggevoerd zijn naar de Russische, wat nu Russische Federatie heet. En daar weer gevangen gezet zijn en zo. En pas in de jaren 80 zijn een aantal van deze vrouwen zo dapper geweest om zelf de trein of de auto te pakken. Want die pater waar ik het net over had, die Kapucijn, die ging altijd stiekem met zijn auto naar Finland. En dan ging hij bij Sint-Petersburg de grens over. En dan nam hij allemaal spullen mee die hij aan die mensen aan familieleden ging geven. Die mensen die hier wonen. Dus, zonder dat hij precies wist waar ze waren. Allemaal codes ook weer. Maar die pater is op een gegeven moment ook opgepakt. En als persona non grata het land uitgezet. Mocht nooit meer het land in. Bizar. Ja, nou ja. En dus ook in wezen een stukje Limburgse geschiedenis. Ja, want maar dat weet u dan waarschijnlijk ook niet. Er is lange tijd ik geloof dat ze in Heerlen begonnen zijn, maar uiteindelijk zijn ze in Maastricht terechtgekomen. Aan de Kesselskade hebben ze een poos gezeten. Een hele kleine groep mensen geweest die liturgie zongen bijvoorbeeld. Die zongen die hele liturgie in het Slavisch. En Ton Tisse bijvoorbeeld, uit Simpelveld, heeft een ongelooflijk groot mannenkoor opgericht. Ik weet niet of dat nog allemaal bestaat. Maar Moet jij kennen. Ja, die zong ongelooflijk prachtig stukken uit de liturgie. Even terug naar u. Want u vertelde mij, u bent hier als leraar gekomen. Maar u vertelde mij ook, u geeft hier diensten. Bent u dan door de jaren heen ook geestelijke geworden die diensten... Ja, zoals alle geestelijken, en dat is misschien ook maar goed ook, steeds minder en minder worden. Zo is dat bij ons dus ook. Die oude Kapucijnen die gingen dood. En toen dacht ik ben toch alleen. En ik zong toen de tijd. Ik heb in Genk gezongen, ik heb in Maastricht gezongen. Ik heb in Sint-Hubert, daar ben ik begonnen, gezongen. Maar vooral, ik vond het vooral zangtechnisch of noem je het? Qua zang vond ik het aardig. En uiteindelijk zei ik van ja, ik wil jullie best helpen, ik ben toch weer. En toen ben ik eerst in Brussel gaan studeren, Oosterse theologie en filosofie. Maar omdat ik Rooms-Katholiek was, mocht ik daar niet in afstuderen. Dat mag je alleen als je ook orthodox bent aan dat instituut. En toen ben ik de late opleiding voor priesters gaan doen. En wanneer bent u gewijd tot priester? Een jaar of 20 geleden. Een jaar of 20 geleden. En want als we dan teruggaan naar die vrouwen die uit Oekraïne, waar ze allemaal vandaan kwamen, die bijvoorbeeld dan in Reuver en omgeving terechtkwamen.
Daar zijn inmiddels een aantal generaties nagekomen. Voorziet u nog steeds dan in een behoefte hier? Nee, want die mensen zijn ook, die hebben ook een secularisatie doorgemaakt. Die kinderen van hun, waardoor zijn ook vaak aangepast helemaal aan de Nederlandse situatie. En daar waren ze ook op uit. Ook die paters waren erop uit om zoveel mogelijk aan te passen. En die kinderen van die mensen die wilden dat vaak ook helemaal niet, eigenlijk helemaal niet weten dat hun moeder een Russin was of een Poolse was. Nu is het heel gewoon dat er Poolse vrouwen hier naartoe gehaald worden of anderszins. In welke behoeften voorziet u dan nog met uw diensten? En niet meer eigenlijk. Alleen in mijn eigen behoeften en in de behoefte om voor enkelingen. Maar er is bijvoorbeeld, wat misschien interessant is om te weten, er is een soort, je kunt op je computer iets instellen, Mixler. Dan kan ik direct verbinding krijgen met het klooster van Chevetogne. En het klooster van Chevetogne is een klooster in Wallonië wat een dubbele ritus heeft. Het heeft een basiliek en het heeft een Novgorod-kerk, een Russische kerk. En de helft van de monniken is westers en de andere helft van de monniken is oosters. Ook nog niet. Nooit vertoond. Ook grappig om eens naartoe te gaan. Dan zie je dat het. Het is denk ik hetzelfde als dat je in Vaals woont. Dan weet je eigenlijk niet dat je achterbuurman Frans spreekt. Ja. Omdat onze structuur gericht is op Maastricht, op Amsterdam. Ja, en dat is dus het grappige, heb ik altijd gevonden. Het Europees zijn in Limburg is veel gemakkelijker dan in Amsterdam. Het Europeaan zijn. Omdat je hier veel meer andere culturen in een veel verder gevorderd stadium ziet. Maar goed, dus daar is dit een restant van. Het is eigenlijk, in eerste instantie was het een tuinhuisje. Toen dacht ik, ach laat ik. Maar ik kreeg veel omdat ik, toen ik werkte binnen de kerk, al die groepen ook langzaam maar zeker werden opgeheven. En ik dacht, nou dan maak ik daar mijn eigen kerk van. En dat is het dus. Dus het is ook een monument eigenlijk ter nagedachtenis aan de tijd dat er mensen frequent naar de kerk gingen bijvoorbeeld. En wat doe ik hier? Ik probeer enerzijds die rites helder te houden. Maar ik heb een paar weken terug met 1 zanger de hele liturgie gedaan. Nou, dat is prachtig. Het staat buiten, want die kan niet naar binnen. Dus de mensen die hier naar het Leudal lopen of die hier naar het tuintje lopen, precies, wat is dit nou? Nou, en waarschijnlijk hebben ze ook wierook geroken. En dat is dan om te kijken of ik het nog kan. Of ik de kerkdienst, hoe zeg je dat, de Eucharistieviering nog kan. Maar als het echt gaat om gelovende mensen, dan is het bijna eigenlijk altijd uitschot wat op zijn donder krijgt, omdat ze met een andere man willen trouwen, een andere vrouw willen trouwen. En de kerk staat dat niet toe, want dat mag niet. Of die krijgen geen scheidingsbrief. Ook al heeft de paus zich daar bijvoorbeeld heel opmerkelijk over uitgelaten pas geleden. Menselijk, niet opmerkelijk. Menselijk. Ja, nou ja, voor het instituut. Voor het instituut opmerkelijk. Ja, voor het instituut doe ik ook opmerkelijke dingen. Ja. Laatst was de bisschop, ik zeg nog steeds de nieuwe bisschop van Roermond hier. Hier op deze plek? Ja, en die was ook zeer ontroerd toen die op de wijze waarop dat bij ons hoort. Dus die man die toen gezongen heeft was ook hier. Die zegt, dat moet je niet alleen doen, want dat is veel te saai. Dus die heeft ook toen de bisschop de kerk betrad gezongen, zoals dat gaat bij ons in de traditie. En daar was hij ongelooflijk door geraakt.
omdat ja, de bisschop is natuurlijk ook een heel hardwerkende man. Ja. En die vroeg bijvoorbeeld van... Ja, maar Was hij alleen? Of Ja, kwam gewoon hier door de poort met het autootje aangereden. aangekondigd? Of? En, ja. Was afgesproken. Dus een hele, wat mij betreft, hele toegankelijke man. Wat betreft de Byzantijnse rites. Hij ziet ook wel dat het er niks op levert. Ook dit levert niks op. Dus mensen willen niet meer vast. Maar, tot slot, wat levert het voor u op? Want u zegt ook van, ik wil toch die rites blijven doen, blijven herhalen om te zien of ik het nog kan. Wat levert het u nog op dit moment? Het is voor mij de manier waarop ik mijn religieuze dimensie die ik heb als mens vormgeef. Naar buiten toe. En dat is niet meer interessant in deze tijd. En waarom dat is, weet ik niet. Soms ben ik er blij om als ik hoor wat mensen van een ander geloof, waartoe die in staat zijn. En als ik historisch besef waar wij christenen toe in staat zijn. Ja, de Rooms-Katholieken van Romeinse rites, toen die voor het eerst geconfronteerd werden met de Byzantijnse rites in het huidige Istanbul, is de hele boel kort en klein geslagen en alle priesters en bisschoppen doodgemaakt. Dus het is allemaal niet zo deze tijd is allemaal niet zo anders. Dus ik weet niet of ik het erg moet vinden dat hier niemand naartoe komt. Als ik maar niet een nekschot krijg omdat ik dit zo doe. En dan was het nog niet zo'n probleem, want daar heb ik dan weinig weet van. Maar de plek is fantastisch. Ja, de plek is echt fantastisch. De plek is fantastisch. Ja, kijk, je kijkt prachtig op het Leudal daar. En u bent hier gelukkig? Dat weet ik niet. Ik weet niet wat dat betekent, gelukkig zijn. Ik ben, net als alle andere mensen, iedere dag bezig met je hebt een horizontaal leven van alle dag. Hè? Pissen, poepen, eten enzovoort. Maar je hebt ook een verticaal leven. Nou, van waar gaat dit over in het leven? En moet ik iets doen? Moet ik niet iets doen? Moet ik iets aanbidden? Moet ik niet iets aanbidden? En dat is dus het kruisteken. Daar, horizontaal, verticaal? Daar het midden in blijven houden, iedere dag weer opnieuw.